Jan, de tweede dag van het NK Sprint. Hoe bist u hier als coach? Wat dost? Nou, als coach mag ik weinig doen. Ik mag net op het middenterrein. Dan ben ik juist voortstuurd. En ja, een heel vreemde zaak natuurlijk. Maar ja, toch, ik probeer de jongens zo goed mogelijk erop voor te bereiden. De KNSB die heeft in zijn grote wijsheid beslist dat drie coaches als Iep Kramer en Gerard van Velde en Jan Ikema net op het middenterrein mogen. Omdat ze nog net met de cursus, hun trainerscursus begonnen binnen. Die start 12 januari, dat is over een week. En dan mag het wel en dan mag het net. Het is een beetje straf eigenlijk. Ja, maar ik vind het zo'n stomme strafje. Ik ben al 3 maanden met die jongens bezig. We bouwen wat op. En natuurlijk wil ik voor mij is dat middenterrein kijk, zo leuk als het voor Wopke de Vecht is. Of voor al die orenmeesters die daar wel komen mooien. Die jaren daar gewoon bij. En ik vind dat ik daarbij heb. Ik vind dat Iep Kramer erbij heeft. En Gerard van Velde daar zeker bij heeft. Ik vind dat ik wel wat bennig en al wat heel een beetje cruise en oren. Ja, vooral voor een Friese selectietrainer. Je doet er al bijna als vrijwilliger doe je er al bij je werk. Je steekt er heel volle tijd in en dan uiteindelijk dan maak je net op het eerste. Na start. Als het heel vaak met zijn werk is, dan zus ze in de trainingen volle beter dan dat ze het in de wedstrijd doen. En dat hiek vroeger zelf weg, hè? Dat jij er gewoon bij. Maar in de wedstrijd krijg ze makkelijk in als de mooiste training. Nou, dan ben je helemaal top. Het feit dat hij zelf ook aan top heeft gestaan, maakt dat verschil? Ja, absoluut. Hij weet precies wat er door je heen gaat. Op het moment dat het slecht gaat, op het moment dat het goed gaat. Hij heeft het zelf allemaal meegemaakt. Hoogte- en dieptepunten, dus dat is wel fijn, iemand met ervaring. Met jezelf gaat het nu trouwens een beetje minder, hè? Komt het misschien omdat hij erbij gekomen is, Jan Ikema? Ja, absoluut niet. Hij heeft me alleen maar positieve dingen gebracht. En, ja, als coach kan je ook niet altijd alles in de hand houden. Hè. Je kan heel veel dingen aanreiken en als sporter moet je het beste bij iedereen vandaan halen. En, ja, ik heb ook wel het gevoel dat ik dat gedaan heb, alleen het laatste stukje mist het net. Nou Jan, dat wie het dan? Voor het weekend. Eerste Nederlands kampioenschap als coach. Langs de baan? Langs de baan, ja. Nog net op het ijs, volgend jaar op het ijs waarschijnlijk. En daar was ik al wat te doen, hè? Even nog een studie. Ik moet vanaf 12 januari begint de opleiding van de KNSB. En daar heb ik zo'n soort zin in, want ik wil echt graag weten wat ik nog net weet. En dat wil ik graag leren. En ik neem aan dat die opleiding daar op taspitst is, wat ik nog net weet, dat ze mij dat leren.